Sebastiaan Engelborgs, ik ben neuroloog. Ik ben dokter Ritte, werkzaam als geriater in het UZ Brussel. Dieter Zeeuws, psychiater in het UZ Brussel. Zowel geriatrie, neurologie als psychiatrie waren actief in de zorg voor personen met cognitieve stoornissen en dementie hier in het UZ Brussel. En we hebben besloten vorig jaar om onze krachten te bundelen, zodanig dat de kwaliteit van de zorg voor die personen toeneemt. En dus daarom hebben we BruBrain opgericht, een transdisciplinaire geheugenkliniek. De bedoeling is om onze expertise en onze kennis van neurologie, geriatrie en psychiatrie echt te gaan verweven, zodat 1 + 1 3 wordt. We zijn bottom-up gestart met multidisciplinaire raadplegingen, waar dat mensen gezien kunnen worden door 1, 2 of 3 disciplines. Ja, voor mij biedt de meerwaarde van samenwerking niet alleen dat het logistiek zeg maar, gemakkelijker is voor mensen om meerdere afspraken op 1 dag te krijgen, maar dat ook de drempel verlaagt voor psychiatrische en psychologische zorg op die manier. En dus mensen kunnen op die manier op een heel kort tijdsbestek verschillende expertadviezen krijgen. Over de middag hebben we dan een multidisciplinair overleg waar dat alle dossiers besproken worden en waar we dan samen tot conclusies komen, bijvoorbeeld een aangepaste diagnose of een aangepast behandelplan. Het feit van af en toe samen zo'n consultatie te doen, maar vooral ook om direct op de middag terug te koppelen wat je in de voormiddag hebt vastgesteld, is echt iets wat ik nog niet eerder in mijn carrière meegemaakt heb en wat echt wel heel veel bijbrengt. Ik denk dat de meerwaarde is voor verschillende patiënten, zeker als ze ouder zijn en hulpbehoevend en minder mobiel, is het zeer bijzonder en zeer belangrijk voor hun ook dat ze gemakkelijk naar het ziekenhuis komen en dat verschillende consultaties kunnen bijeengebundeld worden, zodat de mantelzorger die vaak instaat voor het vervoer ook ontlast wordt. In het bijzonder is het ook zo dat we eigenlijk bij oudere patiënten vroeger te weinig dachten aan onderliggende psychiatrische aandoeningen. Ik denk aan een specifieke patiënt die werd aangemeld met vermoeden dementie. En bij de neurologische consultatie kreeg ik het gevoel van dit lijkt eerder een stemmingsprobleem te zijn, depressie, als oorzaak van de geheugenproblemen. En dan is werken in zo'n multidisciplinaire context echt een luxe. Want ik heb onmiddellijk mijn collega psychiater kunnen vragen om een consult te geven, die dat ook gedaan heeft en die een depressie heeft gediagnosticeerd, waarna een antidepressieve behandeling kon opstarten. Terwijl wachttijden voor een psychiatrische consultatie in een normale context zelfs weken kan duren. Dus dat is het voordeel van multidisciplinair werken. De huisarts zag duidelijk van dat er een probleem was van ontsnappen aan de werkelijkheid. Van mijn man wist niet meer waar dat hij woonde, kende mij niet meer. En dus het was duidelijk dat er dringend hulp nodig was. Omdat voor een leek, voor degene die, de mantelzorger of degene die zorgt, dat radeloze momenten geeft van wat moet je doen, wat mocht je vooral niet doen, om de zaak te verergeren en je weet het niet, je bent daar niet op voorbereid, dat valt zomaar op je af. Dat was ook de reden waarom dat ik naar huisdokter gegaan ben, van dit hier is niet houdbaar. En nu zullen we zien, de diagnose moet nog gebeuren door een multidisciplinair team. En daarna zullen we zien of dat er een stappenplan of een ander plan kan uitgetekend worden, van gewoon om die crisismomenten in eerste instantie op te lossen. En daarna zullen we zien. Daar ben ik tevreden van, blij van dat dat bestaat, dat dat mogelijk is. Want een van de dingen waar dat ik veel kritiek op heb in de medische wereld, dat is de ene behandelt zijn specialiteit en de andere zijn specialiteit, maar dat er een interferentie kan zijn over de 2 aandoeningen, dat is al moeilijk om uit te leggen hoor. Zelfs misschien vooral aan specialisten. Die transdisciplinaire geheugenkliniek is echt een meerwaarde. Een meerwaarde zowel voor de patiënt als voor ons. En dus 1 + 1 is werkelijk 3 in deze situatie.